Mevrouw, mag ik je wat vragen? Als ik zei Piet Paulusma, wat zei ze jou dan? Nou, dat is Piet Paulusma, mijn vorige buurtjongetje. Kijk. Ja, Salits. Ja. Hier van tweeling, 2 broertjes. En daar had ik weer vaak gepast. Dus ik ken Piet Paulusma heel goed, waar man. Ja. Het mooie waar van tienzitemiddag en woensdagmiddag valt erbij op. Wat een mooie dag, weet je het net. Maar zinnen en ja, koud, maar dat jij het bij de winter. Het wie hoe het tropisch, wat een warmte. Hij hier het beter treffen kan voor wat betreft het waar, want ik voel me koud. Deze hebben we voorlopig net nodig. Maar deze komt er wel weer voor in plak. En dan heb ik het natuurlijk over de paraplu. Joen en vannacht horen we die kans op mist, dichte mist op plakken zelfs. Wel, de wien die zal zwak op zijn heestmatig wezen. Redelijk, denk ik. Klinkt net heel enthousiast. Nee. Piet Paulusma? Ja? Nee, dat is ook niet zo vaak nou, want die man die had al die dongen. Hij jammert al 14 dagen snier, maar we hebben er net bij gewoon. Goeie, Ja? leuk, doet het goed. Ja, en wij vinden het altijd wel leuk hoe hij het presteert. Ja, leuk. Ja. Goeie voorspeller, Ja, had er het altijd gehoord? altijd. Ja. Nou, hij had wel eens gelijk. Wel eens. Nou ja, ik zie meestal net gewoon naar buiten, als ik eerlijk ben. Ik denk dat hij wel enigszins zijn soort is. En dat is wel, ik denk zijn specialiteit is. En dat het daarom ik goed doet, ja. Dat is een echte weerman. Alleen hij praktiseert niet over het weer. Hij praktiseert alleen over de winter. De sneeuw, waar blauwt hij nou? Die is er net, hè, nou. Verleden week vreed zei er al van, meisken, let maar even op. En monodai, nog een snierbuiken, de zinnen er wat bij. Nou nee, die kan nog niks. En iedereen maar wat zout inslaan en al. En sneeuwskep. En er gebeurt nog niks. Hey, Piet, wat kom je doen? Ik ga wat vertellen Waarover dan? over het weer voor het komend jaar. Ja, ik ben een grote Piet Paulusma fan. Want we kennen hem een beetje, joh. Vanwege het warmpje, dat je al bij hem. En nou ja, we zorgen hem dan wel eens in een café. En nou ja, dat de eerste waar we vregen is, hoe komt het waar natuurlijk, Piet. Het jaar begint met januari. Hey, goedemiddag. Ben je Gelijk op januari, want je tenen worden blauw. Tenminste als ze gaan schaatsen langs de 11 steden tocht. Vraag dat maar aan de Friezen, want wij zijn er aan verkocht. Wanneer is het waar? Piet Paulusma, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Dit is verste prik. Meestal wel. Ik jij meestal de waarberuchten wel. Winters wat minder dan Simmers, maar oors jij het eigenlijk altijd, ja. Had er het altijd met goeie heen? Hij had het net altijd met goeie aan. Hij zit er ook nog eens naast. En wat denk je dan? Ja, wat denk ik dan? Ja, wat mag je dan denken? Hij is ik maar meestal. Hij kan er ook eens naast zitten. Dat zitten we al heel wel eens dan. Maar temperaturen boppen 0. Safir is nou net. Het wordt nou alleen nog maar kouder. En we gaan de komende dagen ik vol op winter. En de kan op een soort plakken. Nou, voor rieden denk ik. Het waar van de middag. Ja, staan gewoon vanuit het oosten, maar toch eens even wat meer bewolking. Dan zou wel eens wat lichte sneeuw uitvallen kunnen. Maar een soort stelt het net voor. En verder is het... Piet is belangrijk, want Piet is ijsmaster, maar nog een paar mensen, maar hier is Pasme onder andere. En ja, die bepalen uiteindelijk, kunnen we rieden of kunnen we net rieden. Ik ben ik wel horen waarberichten, maar Piet zien in wezen altijd het eerste. Ja. Die is heilig? Die is heilig eigenlijk, ja. Hij kan 10 mei, denk ik. Wel? Ik hoop dat hij gezond blijft. Ja. Kan er wel een 10 jaar mee. Jawel, hij is nog niet zo oud. Tegen Piet zeg ik volhouden. Hou het vol. Maar ik was Noorden. Even... Jongere man. En nou oer naar het waar van Moon.
Morgen wat een ik heb mooie het dag. meest Maar bewolkte misschien dag. wat Maar zinnen, er is misschien morgen wat niks zinnen. frost. En we gaan nog kans op Morgen een komt beetje er sneeuw. een rein en in Haas is het -5. Hoe komt het dat je zo goed Piet Paulusma uit man kiest? Ja, ik weet het eigenlijk net. Ik deed het gewoon voor de grap en dan, ja, ik zie het eigenlijk wel. Ik vond het wel grappig. Hier in Kalmersweg 14 graden en af en toe wat zinnen. Voor de rest bevolkt. Heb je nog ambities als waarman? Nee, Helemaal net? nee. Kist als je nog volger worden? Tja, zo best kennen misschien, maar ja, ik weet eigenlijk net. Waar ik luister lucht nog in, dus We moeten morgen maar weer even in het waarsje. je moet morgen maar weer even in het waasje. Morgen, maar weer even in het waarsje. Morgen, maar weer even in het waarsje. We moeten morgen, maar weer even in het waarsje. We moeten morgen, maar weer even in het nog winterwaarsje. We moeten morgen, maar weer even in het waarsje. Ja, hoe maak je dat nou weer maar? Oh, dan mag ik voor je praten. Op morgen. Op morgen. Het eerste wat ik van hem weet dat hij die zei van ontmoen. We moeten maar wel even in het waarsje. Ontmoet. Nou, ontmoet. Ja, ontmoet, maar dat is het enige. Want ik kan helemaal geen Fries. Ja, ik kan het wel een beetje staan hoor. zo goed. Wat zegt ze dan ook alweer? Zeer krachtig. Kreftige wien. Matig tot krachtig. Nou, ontmoen, wat zeggen we dan? Ontmoen. Verder weet ik het niet. Dus, Ontje. wat staat er dan? We moeten morgen, maar weer even in het waarsje.